Waar is Jorinde nou? Waar is Jorinde nou? Waar is Jorinde? Waar is Jorinde? Waar is Jorinde dan? Ja, waar is Jorinde? Waar is Jorinde? Jorinde, waar ben je? Hallo? Ja, nee, ik moet nu gaan. Ik moet naar pilatesmetisabel.nl. Ja, doei kusje, doei. Is Pilates online? Pilates is toch hier?